Hoogstwaarschijnlijk is dit de oorzaak van de koolmonoxide in het huis in Sint-Rustenveen. De bewoner hier de barbecue in het hok zetten. Er stier een barbecue in de bijkeuken en dan wel berging van de wenning. Mogelijk dat dat de oorzaak geweest is. Of de oorzaak zo wijzen en dat de cv-zettel net helemaal goed afgesteld staat. Op een gegeven moment kwam mijn zoon in het huis en die zei: Mem, dan maakt het huis uit of een brandweer zit je voor. Nou, ik helemaal zo van, nou, zullen we een slag afvallen? Nee, maar als maar zien. Ik denk, dan wil ik toch even bij de buurman zien. En ja, ik dus al heel gauw dat het om koolmonoxide zou gaan. De bewoner waard waskogen troch de koolmonoxidemelder in zijn huis. Krekt op het tiet, maar hij moest wel naar het ziekenhuis. Ik in de orenhuizen is onderzoek dien. Zo'n de concentratie op nummer 34 hebben we toch het idee van, goh, zou er iets onder handwijzen kennen bij de cv-zettel. Dus het voorstel ga ik een meting die in het nummer 33 en het nummer 32. En op nummer 33 bleek een lichte verheuging om koolmonoxide te hangen. In een soort huizen van Stichting Wenningbouw 8 Karspelen zit zo'n melder, maar nog net in alle jaar. Wij proberen alle wenningen te voorzien. Je hebt door de meewerking van de bewoners nodig. Het is wel zo dat wij ze gratis ter beschikking stellen en dat we ze zelf plaatsen. Omdat we graag willen dat ze net in de kast liggen, maar gewoon deskundig aan het plafond zitten of in ieder geval installeerd binnen. En dat ze werken op het moment dat het nodig is. Het is wat oors als een reekmelder, maar liekewichtig. Koolmonoxide is een gas, dat kan je dus net zien. En je kan niet sliepen, dan zie je helemaal niks. Dus dit apparaat is bedoeld om met een geluid mensen te waarschuwen dat er een bepaalde concentratie koolmonoxide ergens in de ruimte zit. En de meeste mensen worden hier wel wekker van. Nevens directeur Heida wies dit incident er nog eens op hoe belangrijk zo'n koolmonoxidemelder is. In alle huizen, oud of nee. Ik vind dat het gewoon voor de veiligheid het beste is om dat wel te doen. Het is wel fijn om te weten dat die dingen dan inderdaad goed werken.